In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En na de reclame hebben we een interview met iemand die van Oostpunt naar Westpunt gaat rennen. Dat klinkt interessant, maar laten we beginnen met het belangrijkste nieuws van vandaag. Verschillende huiszoekingen in de ochtend. De politie heeft vanochtend verschillende huiszoekingen verricht. Het ging om huizen in de wijken Steenmijn, Kastjiki en Abrahams. In totaal is er 1 persoon aangehouden en zijn er verschillende spullen in beslag genomen. De aanhouding is onder meer verricht vanwege het bezit van een wapen en er wordt gekeken naar de spullen die in beslag zijn genomen, omdat men ervan uitgaat dat dat gestolen goederen zijn. De onderzoeken zijn nog gaande en meer huiszoekingen worden niet uitgesloten. Sijntje ziet toekomst voor DOC. De minister van Economische Ontwikkeling van Curaçao, Rui Sandro Sijntje, ziet mogelijkheden voor de toekomst van DOC. Die is nu in handen van Dame Ship Repair. Er zijn geen goede contacten de afgelopen tijd. In die zin gaat het niet zoals gepland is met de ontwikkeling van het DOC. En Sijntje heeft gezegd, met of zonder Dame, hij ziet veel mogelijkheden voor DOC. Hij hoopt natuurlijk dat er verder kan worden gewerkt met Dame Ship Repair. Het is een groot bedrijf, wereldwijd. Er zijn veel investeringen gedaan in het DOC, maar het moet nu wel echt van start gaan en zorgen dat het een bloeiende industrie wordt, aldus minister Sijntje. Pisas ziet verschillende projecten van de Europese Unie. Minister-president Gilmar Pik-Pisas heeft gisteren een persconferentie gegeven en dat ging onder meer over het 11e Europese Ontwikkelingsfonds. Daar is Curaçao voor ingeschreven en het zou gaan om een bedrag van zo'n ongeveer 17 miljoen euro. Dat is ongeveer 34 miljoen gulden van geld dat voor de ontwikkeling in wijken als Outrabanda, Zapateer, Terra en Fortuna Arriba kan worden geïnvesteerd. De minister-president deed een speciale oproep aan de bevolking om deze ontwikkeling en dit fonds positief te benaderen. Niet alles direct negatief te bestempelen, aldus de minister-president. Opnieuw kritiek op detentie. Het Europese Comité voor de Preventie van Foltering en Onmenselijke Behandeling heeft deze week haar rapport overhandigd in Nederland en daarbij was er kritiek op Curaçao en Aruba. Ook op sommige zaken in Nederland, maar wij kijken naar de kritiek die hier is geuit. En het gaat onder meer om onhygiënische omstandigheden in sommige cellen. Zo zou er schimmel op de muren zijn aangetroffen en zal er onvoldoende rekening worden gehouden met mensen met een beperking die naar het toilet moeten gaan. Er waren meer aanmerkingen, onder meer het stoppen met het opsluiten van mensen in de barakken. Maar die barakken die zijn niet meer in werking, zoals u weet. Het CPT, zoals het Europees Comité voor de Preventie van Foltering heeft aan Curaçao gevraagd sommige zaken aan te passen en vooral de omstandigheden van de opsluiting te verbeteren. Voorwaardelijke straf voor vernieling. Er is een man gisteren veroordeeld voor tot 7 maanden voorwaardelijke straf. En dat gebeurde omdat hij zich heeft schuldig gemaakt aan mishandeling en vernieling na het uitgaan van een relatie. De man verdedigde zich gisteren in de rechtbank en zei dat na een relatie van 7 jaar hij het niet kon verkroppen dat de vrouw het had uitgemaakt. Meerdere keren was hij aan de deur verschenen, hij werd niet binnengelaten en daardoor heeft hij vernielingen verricht aan het huis, onder meer de ramen waar de vrouw in woont. Bij een ruzie heeft hij de vrouw de keel proberen dicht te knijpen, maar de man zegt dat het allemaal te maken heeft met het niet kunnen verwerken van het uitgaan van de relatie. De rechter heeft hem veroordeeld tot 7 maanden voorwaardelijke gevangenisstraf. Ook krijgt hij 3 jaar voorwaardelijk en 40 uur moet hij agressieles volgen. 3 gewonden bij een ongeluk. Gisteren op de kruising van Samana en de Rooseveltweg waren 3 auto's betrokken. Alle 3 de auto's leverde iemand op die gewond was geraakt. Alle 3 moesten naar het ziekenhuis worden ingericht. Het gaat vaak, zoals u weet, bij ongelukken over het niet verlenen van voorrang. Een oproep namens de politie om gewoon aan de regels te houden. Dan komen er waarschijnlijk veel minder ongelukken voor op Curaçao. Herdenking Louis Brion.
Gisteren vond er een bijzondere herdenking plaats van Louis Brion. Dat gebeurde bij de begraafplaats van Blijnheim, die daarmee weer opnieuw geopend was. Deze historische begraafplaats aan de Schottegatweg, ongeveer ter hoogte van Japan NV, bevindt veel oude graven, waaronder dus van Louis Brion. Dat was een Nederlands-Curaçaose militair, koopman en patriot die in de Venezolaanse onafhankelijkheidsoorlog aan de zijde van de opstandelingen vocht. Aan het einde van zijn carrière was hij admiraal in de marine van Venezuela en Groot-Colombia. Hij wordt geboren in 1782 en stierf op 39-jarige leeftijd in 1821. Dit was de historische les. We gaan even naar de reclame en dan zijn we zo terug met meer nieuws. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabu, 7 de Augustus, bota hanha llamada. Kuta bisabu, kubota chegar na dona di back to school package, incluyendo laptop, wifi dongle di Digicel, com anya di data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas, Of na Subway, pa 5 florin of mas, e llena bodatos nang pa trás di bobon e deposite de nos back to school raffle box. pa mas informação, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC, Pizza Hut. Subway, Itapirama. Dat hadden veel mensen niet zien aankomen, maar er komt een nieuwe vaccinatieronde tegen COVID. Dat heeft de Nederlandse minister van Volksgezondheid Ernst Kuipers aan de Tweede Kamer geschreven. En dat geldt ook voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. Volgens Kuipers krijgen in het najaar de 6 eilanden in het Caribisch deel van het Koninkrijk weer vaccinaties tegen COVID. Volgens Kuipers is dat nodig omdat de Gezondheidsraad onlangs adviseerde om kwetsbare personen, dat zijn 60-plussers, mensen met een hoog risico en zorgverleners opnieuw tegen COVID te vaccineren. In Nederland gebeurt dat samen met de griepprik. Voor het Caribische deel van het Koninkrijk wordt dezelfde aanpak gekozen als in Europees Nederland. Wat betekent dat ook dezelfde risicogroepen gevaccineerd kunnen worden, omdat die nog steeds zorgen voor ziekte- en ziekenhuisopnames. Deze nieuwe vaccinatieronde heeft als doel de immuniteit van risicogroepen weer op peil te brengen. Dat volgt allemaal dit najaar en we zullen, als het eenmaal zover is, u ook daarvan op de hoogte brengen. Dan gaan we naar een interview met Ghislain Berends. Hij gaat iets heel bijzonders doen. Ghislain gaat van Oostpunt naar Westpunt rennen. Dat gebeurt in oktober. En Berends doet dat om meer aandacht te vragen voor een groot probleem op Curaçao. We spraken erover met Ghislain Berends en vroegen hem: waarom ga je het doen? Waarom ga ik het doen? Ik ga aandacht vragen voor kindermishandeling op Curaçao. Wat een heel groot probleem is hier op Curaçao. Ja. Veel mensen vragen me hoezo dat ik dat doe. Hoezo? Ik ben zelf slachtoffer van child abuse. Nu is het zo dat als je over child abuse begint, is het meteen van seksueel, dit en dat. Nee, daar komt natuurlijk heel veel bij. Bijvoorbeeld bullying, etc. Ik ben heel erg gebullied toen ik 15 jaar oud was. Dat was wel in Zwitserland. Ik heb een tijdje in Zwitserland gewoond. Ik ben 6 maanden lang elke dag gebullied, uiteindelijk door 40 kinderen. Dus dat heeft heel veel impact op Elke mij. keer als je naar school ging? Wat zei je? Was het elke keer als je naar school ging? Elke keer naar school, op school, na school. Ja, dus ja. En nu is er een project gestart, hè? De Children Welfare Foundation is een campagne begonnen, No Missie, om aandacht te vragen hiervoor. Nou, dat gebeurt op verschillende manieren en een van die manieren is dus jouw spectaculaire run over Curaçao. De bedoeling is dat mensen daarover lezen en dan ook tegelijkertijd doorhebben van er is een campagne en misschien moet ik daar een keer met mijn kinderen over praten. Precies, je kan met je kinderen over praten. Ik moedig elke keer iemand aan om met de kinderen erover te praten. Of de volwassenen die het hebben meegemaakt om erover te praten, net als ik. Ik heb heel lang gewacht om erover te praten. Dat heeft wel impact gehad op mijn leven. Maar ik ben nu heel open erover, wat er gebeurd is. Met mijn life coach samen. Dus ja, ik heb Dat is het, hè? Je moet er gewoon over praten als zoiets goed. over praten en niet schamen. Nooit schamen. Want dat is het wel. Men schaamt zich erover te praten. Ja, wat er ook gebeurd is, ja. Laten we hopen dat veel mensen in ieder geval die boodschap doorkrijgen. Dat is mooi. Dan wilde ik het even over je run hebben, want ik ben onder de indruk van Oostpunt naar Westpunt, 1 oktober. Hoe laat begin je?
Nou, gisteren hebben we eigenlijk besloten dat ik om 1 minuut na 12 uur begin op 1 oktober, zondagnacht. En dat we dan om 10 uur op Watermoelen aankomen, ja. Dus 10 uur rennen. 10 uur rennen, uiteraard ga je tussendoor even een beetje pauze, even goed iets eten of zo, maar het is wel alles rennen. Ja. Hoe lang is het? 80 kilometer, het is echt 2 marathons. Klinkt mooi. Hij ziet er ook fit uit, maar we moesten toch vragen, ben je er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Ik heb de marathon al gerend vorige week zaterdag. Dus dat was even een mental van yes, ik kan het. En nu 2 keer. Dan 2 keer. Er komt nog 1 lange ertussendoor. Ik ga zo meteen ook in het buitenland ga ik nog even trainen. Dus ik ben er klaar voor. Je bent niet bang dat je het niet haalt, hè? Dat is niet het probleem. En het is ook bedoeld gewoon om veel aandacht... De aandacht is natuurlijk... Het gaat een symbolische run zijn. Oostpunt is donker. Ik ben alleen. Aanhalingstekens, logisch heb ik iemand die meegaat. Maar het is elk kind dat mishandeld wordt of zo, is in het begin alleen. Het is in een donkere plek. En hoe meer dat ik bijvoorbeeld in een montagne kom of naar buiten, dan komen er meer hulp. Ja, dat is symbolisch. Een kind krijgt dan ook meer hulp. En als ik op Watermoelen aankom, dan is er nog meer hulp, nog meer mensen omheen. En dat is een beetje de symboliek achter de run. Ja. Van donker naar licht en heel veel aandacht. Precies, dat is het. Dat is heel mooi. Ja. Ik wens je heel veel succes. Dankjewel, Oscar. Dankjewel. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Voor het weekend begint wil ik u vragen om ons te volgen op Facebook en te abonneren op YouTube. Op die manier wordt u op de hoogte gehouden van nieuwe ontwikkelingen en zien wij hoeveel mensen ons dagelijks volgen. Daarmee zijn we aan het einde gekomen. Ik wens u een heel prettig weekend. Het allerbeste tot maandag. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.